Lezing uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In de avond van die eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen en ging in het midden staan en zei: Vrede zij u. En na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen ze de Heer zagen. En nogmaals zei Jezus tegen hen: Vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei: Ontvang de Heilige Geest. Wier zonde gij vergeeft, hun zijn ze vergeven. En wier zonde gij niet vergeeft, hun zijn ze niet vergeven. Woord van de Heer. De eerste communies afgelopen jaren gingen veelal niet door in de katholieke kerk. Corona speelde ons parten. Het was nieuws als ineens het seksueel misbruik, of het nou in Nederland of Duitsland, zich weer opduikt in de pers. Het is nieuws als de paus ineens een uitspraak doet over de gelijkwaardigheid van mannen en vrouwen en dat meisjes ook net zo goed acoliet kunnen zijn, misdienaar, en vrouwen ook lector. Je zou als gelovige vaak terugkruipen achter gesloten deuren en vensters en kreunen, piepen en klagen dat het nieuws over de kerk vaak zo vernietigend is. Nu, dat deden die eerste leerlingen ook na de verschrikkelijke gebeurtenissen rondom Jezus. Maar voor hen kwam er met Pinksteren een doorbraak, een omwenteling. In het boek Handelingen lezen we het relaas. Het is net een grote happening. Het ging er onstuimig aan toe, er raast iets als een stormwind, veel gedruis en ontstaat iets wat op vuur lijkt en waardoor alle aangestoken worden. Mensen worden ineens en masse geestdriftig. Ik bedacht me ineens dat we soms ook wel eens zo verlangend uitzien naar dat nieuwe elan, dat enthousiasme, ook voor het geloof in de kerk. Pinksteren is een nieuw begin, een ingrijpend gebeuren. 1 preek van Petrus en er zijn gelijk 3000 bekeerlingen. De wereldkerk van 20 eeuwen is gesticht. Dus waarom zouden we dan meegaan met al die sombere geluiden in de media over geloof en kerk? Pinksteren is het feest van de geestdrift, van het enthousiasme. Heffen we met Pinksteren een klaaglitannie aan? Of is Pinksteren het feest van het charisma, de bezieling, het nieuwe elan? Pinksteren is geen uitvaartliturgie. Ik ben blij dat de Rooms-Katholieke Kerk als een bolwerk, als een onneembare vesting, als een supermacht, een wereldwijd netwerk dat zeggenschap had over alles en iedereen, dat toch voorbij is. Dat past niet meer bij de kerk en het heeft nooit gepast. Er wordt naar een ander soort kerk uitgekeken. We hebben behoefte aan een nieuw Pinksteren, behoefte aan mensen met geestdrift, enthousiasme, charisma. Geen criticasters, al zijn het kardinalen of doemden, maar ook geen doemdenkers, maar enthousiastelingen met oog voor nieuwe kansen. In de geschiedenis van de kerk zijn er genoeg momenten geweest als die van onze tijd. Maar steeds kwamen er opnieuw mensen naar voren waarin Gods geest duidelijk naspeurbaar is. Zonder hun inspiratie zou de geschiedenis van de kerk en ook van de wereld anders verlopen zijn. Zie het positieve, laat het negatieve liggen. Vroeger waren er zusters, nonnetjes, ook in ons dorp, die opkwamen voor de ouderen, voor de thuiszorg, voor de hulp aan misdeelden. Nee, die kloosterlingen zijn er niet meer.
Ik ben de enige kloosterling nog hier in dit dorp. Maar er is tegenwoordig wel een goed ziekencomité. Er is een werkgroep ruggensteun die een voedselbank heeft. Iedere week. Fietsenkelder. Caritashulp. Kledingbeurs, meubelbeurs. Vroeger waren er kapelaans die aan de koren trokken. Nu gebeurt dat gewoon door de parochianen. Vroeger kreeg de parochie zo af en toe een flinke erfenis, waardoor ze de zaak draaiende konden houden. Ik kan u vertellen, in de bijna 12 jaar dat ik hier ben, heb ik dat nog nooit meegemaakt hoor, dat ik een erfenis kreeg voor de parochie. Maar met elkaar knopen we steeds de eindjes aan elkaar. Met elkaar houden we de boel draaiende. De kerk is niet uit de tijd, ook al zouden sommigen ons dat willen doen geloven. Er zijn nog steeds mensen met de goede geest, met enthousiasme en zonder enig eigenbelang. En die zijn er altijd geweest. Mensen met de goede geest die steeds nieuwe initiatieven mogelijk maakten. Het waren de mensen van wie wij zeggen, ze brachten een nieuwe spirit, een nieuwe spiritualiteit, een nieuwe geest. Een spiritualiteit die ook in onze tijd mensen inspireert om hun eigen leven, dat van de kerk, nieuw elan te geven. Zij zijn de vernieuwers van de kerk. Niet een nieuwe organisatie en ook niet een nieuwe bisschop, niet een herstructurering van parochies, niet een heiligdomsvaart, niet een volle bak bij de eerste communie, nog een verandering van de ambtsopleiding brengt een nieuwe kerk. Een nieuwe kerk wordt gebracht door de geest. Een geest die ons vernieuwt. In onze dagen beluister je overal de roep om spiritualiteit. Dat is meestal de roep om vernieuwing, om innerlijke vernieuwing. Men laat het oude zitten en wil zichzelf in de kerk vernieuwen. Mensen gaan op pelgrimstocht, ze ondernemen een bedevaart, ze verdiepen zich niet in de instituties, maar in de spiritualiteit, in het charisma. En er zijn slimmerikken die de roep van de markt verstaan en erop antwoorden. Want met spiritualiteit schijnt er geld te verdienen zijn. Hele boekenplanken vol met nieuwe spiritualiteitsboeken. Maar een boek als bestseller verkocht werkt niks uit hoor. Een nieuwe geest komt niet uit zichzelf, maar komt van buiten. Het moet een vernieuwing zijn die voortkomt uit de geest van God, zijn spirit. Als spiritualiteit niet rechtstreeks verbonden is met de geest van God, zullen die initiatieven de mensen, de kerk en de samenleving niet vernieuwen. Geef daarom Gods geest de kans, het charisma, de spiritualiteit. Laat de geest een kerk van liefde en gerechtigheid bouwen. Een wereld van intense saamhorigheid die iedereen opneemt in solidariteit. Waar men aandacht heeft voor iedereen en God de plaats geeft die hem toekomt. Daar is Gods geest aanwezig. En mogen die geest van liefde, solidariteit, gerechtigheid, vrede, vrijheid en respect over ons allen komen. Nu ze ons steeds meer willen doen geloven dat het geloof de godsdienst afneemt. Want we missen een eerlijke geestkracht die ons laat antwoorden op de vragen die de mensen stellen. Wij hebben gelukkig weet van die nieuwe spiritualiteit, die charismatische Pinkstergeest en de geest die alles nieuw zal maken. Kom, Heilige Geest, vervul de harten van uw gelovigen en ontsteek in ons het licht, het vuur van een nieuw begin. Amen.